Caroline de P. Weesken, maar zo'n snelle coalitie. Ja, bedankt. Prachtig resultaat in een paar weken behaald. Met een heel mooi akkoord, nij Greens en nij Konsen. Hoe kwam het dat het zo snel ging? Ja, het ging gewoon in volle harmonie. We konden elkaar als partijen enorm goed vinden. We gunden elkaar ook het resultaat. Al zijn er helemaal geen ingewikkelde gesprekken gevoerd. Maar en ook alle fractieleden zijn er ook bij betrokken. Dus het is ook echt een akkoord wat breed gedragen is. Ja. Jim komt naar de Borgertaal. Dat is eigenlijk wel het nieuwsgierige wat uit deze presentatie komt. Hoe moeten wij dat voor u zijn? Ja, wij willen veel meer met de burgers in gesprek dan dat we over ze gaan praten. Dus stel dat er een nieuwe beleidsnotitie wordt opgesteld, dat je dan niet al van tevoren alle kaders vastlegt, maar dat je eerst naar een dorpshuis gaat of als het een sportnota betreft, ga met de verenigingen in gesprek. Vertel wat je van plan bent en ga dan pas de pen of in dit geval de computer ter hand nemen. Dus meer van tevoren al Hifje in de dwarpen op de verskaten plakken, dat vergt wel een andere cultuur, denk ik. Ja, dat is waar. Dat zal misschien niet voor iedereen meteen vanzelfsprekend zijn. Maar in ieder geval als bestuurders hebben we er zin in om echt de boer op te gaan en erop uit te trekken. En volgens mij is onze ambtelijke dienst daar ook wel klaar voor. Ja, ik heb Jan Dijkstra zelfs zeggen van misschien wat we op gewoon momenten wel raadsvergaderingen in een dorp houden als het terror gaat. Ja, nou hebben we nu net wel een hele mooie raadzaal in Franeker klaargestoomd. Dus dat zal misschien niet meteen plaatsvinden. Maar wel als er een keer een bijeenkomst is om eens even de inwoners van een bepaald dorp te horen over een onderwerp. Dan ga je uiteraard daar naartoe.